zal ik hem even echt geven. Het is niet de muziek op zich, het is niet de tekst op zich. Het is gewoon de combinatie die gewoon heel goed is. Het klopt gewoon, weet je wel. Want het is gewoon, het past. Als het over een mannetje had gegaan die in bad had gezeten en dat er een straalkacheltje in dat bad valt, dan was het volgens mij niet zo goed gelukt. Het idee, de filosofie achter de tekst is gewoon puur dat je zit van dat het aanspreekt, dat je kunt vereenzelvigen, dat iedereen zich zo, weet je wel. Die vent die rijdt zichzelf te pletteren, dat vond ik aanvankelijk wel zielig. Maar dat vond ik wel het drama. Passen bij het nummer heeft er wel een dramatische inslag ook hier en daar. En toen maakte ik het zo'n beetje goed door ESP te doen, weet je wel. Zij heeft nog steeds contact met zijn geliefde, zelfs tot na de dood, zeg maar. Dat vond ik wel een mooi gegeven toen. Dat was voor ons vrij gedurfd, omdat we niet altijd zomaar alleen maar bas en drums alleen. Maar dit was dus oorspronkelijk bedoeld als een gitaar? Toen George met het idee van de song kwam, dus speelde die dus in dit akkoord, speelde die ongeveer zoiets op gitaar. Well, I've been driving all night, man, it's been all the wheel. En dan krijg je het versje. She gets lonely and lonely gets too much. Dat zijn allemaal vaste melodielijnen die gewoon er waren. No more speed, I'm almost there. Gotta keep cool, I got to care. Dit vind ik een erg goed stukje dit. Komt er maar één keer zit dat erin, weet je wel, zo van wat is dat? Ja. We deden het een beetje en doen nog steeds dat soort dingen voorkomen intuïtief. In het midden zat ineens een hiaat. Dan maak je er gewoon zoiets in. Het is gewoon een woordspeling, dat is het. Brenda Lee coming on strong. Ik vind I'm Sorry van haar vind ik veel mooier. Maar ik had moeilijk kunnen zeggen. Radio's playing that forgotten song, Brenda Lee's I'm Sorry. Dat had niet gewerkt. Maar waarom Brenda Lee? Nou, Brenda Lee is gewoon. Dat was een favoriete zangeres van mijn moeder. En dit heb ik met de paplepel ingegoten gekregen. All alone am I. Dit soort dingen hoorde ik gewoon als ik uit school kwam. Zat mijn moeder dit opstaan. Zat ze met een peuk op de bank. Met een glaasje wijn. En het vond ik al, ik vond dit te gek. Echt. Ik snapte dit wel. Ik weet wel dat we toen geïnspireerd waren door toenmalige stijl van Santana. Dat soort grootse down, down, down. Met een hoop cymbals en toestanden en percussie erbij. En dat was eigenlijk het idee, zoals we het intro hebben gehad. Thank you.
hele gedragen. Turn right, and then your destination is ahead on the right. Okay, baby. Let's sing some forgotten song. Really coming on strong. The road has got me hypnotized.